zo, mama Sikkaboomba, zing je mee allemaal. Mama kijk even haal, mama Sikkaboomba. Hoi, hier ben ik Tompie. Hi. Hi. Ja, ik heb een hele mooie huid hoor, met Joukje gaat een heel mooi ding voor mij maken. Joukje daar. En we gaan lekker eten natuurlijk zelf. Hallo, ik vind het jammer dat ze daar wel te ophoudt, want ik vind het hele mooie muziek. Dus ik zou zeggen, doorgaan met die hand. Alleen, ik hou zelf ook heel veel van muziek en ik ben ook heel vaak bezig met muziek. Dus ik zeg gewoon doorgaan. Dus.